Onze zintuigen behoren niet toe aan ons, maar aan de Allerhoogste Heer Hrishikesha. De dwaalweg begint wanneer wij ons identificeren met het lichaam en de geest in de gedachte: ik ben degene die handelt. Maar in werkelijkheid is de ziel in de materiële wereld passief. Net als paarden die een wagen trekken, ze rennen, maar ze kiezen niet de weg. Alles in deze wereld, inclusief onze geest, is een complex programma materiële energie. Ze dwingt het lichaam te handelen, onder invloed van 3 gunas, hoedanigheden. En de ziel, misleid door het valse ego, observeert slechts en denkt dat zij het is die alles doet. Bevrijding ligt in het besef: ik ben dit lichaam niet, ik ben de ziel die het lichaam gebruikt als een instrument onder de leiding van de superziel. Wie dit begrijpt, houdt op een marionet te zijn en geeft de zintuigen terug aan hun ware eigenaar, door ze met spirituele activiteit bezig te houden.